Kun je even opzagen, Dan? Pardon? Hoe kan ik anders naar binnen, Tichon Pirlo? Wil jij je brutale kop wel eens houden? En dat ik net zo kop zuur ging knaaslopen! Flerk! Ah, graftak! Ben je dwaas geworden? Siske, oh Siske! Siske is er altijd wat vermeten. Siske, oh Siske! Hij groeit op voor gal en rat. Amsterdam, hey papa, dan Amsterdam. Ja, als je kan. Van kleins af aan ken ik ieder straatje, elk hoekje en gaatje van mijn Jordaan. Amsterdam, hier ben ik dan, mijn Amsterdam. Kunnen we nog goeiedag zeggen? Zeg Kreng, ik praat tegen je. Echt mens, stik. En nou is het afgelopen met die brutale waffel. Ben ik hier bij huisje wel tevreden? Vorder! Hé, stinkert! Ha! Je bent alweer groter geworden. Hart is in september. Stoere Pink, wat een leuke ogen. Jans, hou je toch flink? Zou hij mij ook mogen? Ja, dat zou ik best willen weten. Ach, hou op, je kunt het wel vergeten. Want iemand zoals hij is niet weggelegd voor mij. Siske, wat moet ik nou met jou? Als jij jezelf niet leert beheersen, dan loopt het echt nog een keer heel fout met je af. Die jongen van u... Die heeft zich prima gedragen vandaag. Nou, dat mag dan in het Staatsblad, want zo makkelijk is hij niet. Ik laat jou mijn wereld zien, ik neem je met me mee. Doe met kie de aarde rond, over land en over zee. En ik schiet zo vaak tekort, schat, maar geef me nog wat tijd. Lieve, lieve Betje. Zo, dus jij bent Siske. Hoe is het met Doris? Slecht. Hij had nooit met het schoolreisje mee moeten gaan. Maar hij wilde toch graag. Het was onverantwoord. Arm, toe nou. Lieve jongen. Wanneer jij mijn zoon zou zijn, verjoeg ik alle kwade heksen van je pad. Ik zou je steunen als het even tegen zat. En je beschermen en behoeden tegen pijn. Had ik maar iemand om van te houden. Twee zachte armen om me heen. Ja, was maar in je wiegen stik. Denk aan kabbelen. Die heb wat anders gekregen. Oh ja, dat boek zit vast vol met zilver en een visie op. Nee, je doet nee. Spuit het erop op de straat op. En jou, bij. Dat boek is van mij. Ja. Eén seconde terug aan mij, dan krijgt zij er jaren bij. Franciscus Aloysius Gerardus Vrijmoed, ik veroordeel u tot 6 maanden opvoedingsgesticht, waarvan de eerste maand in totale afzondering, met aftrek van de 3 maanden observatiehuis. Streepjes op de muur, elke keer weer. Streepjes op de muur, elke dag weer. Ieder streepje is 1 dag. Hoeveel streepje op de muur? De kleine jongen werd een man, die zich op iets verheugen kan. Verlaat verdriet en medelijden. Al zeggen vrienden tegen mij, kom vergeten. Wat gebeurd is, is voorbij. Nou, vergeten. Het is oorlog in mij.
alles waar ik ooit voor vreesde. Al die angstige gedachten en mijn slapeloze nachten worden nu tot werkelijkheid. Lieve, lieve bedje. Ze hebben lief smolsje. Hé, heb je het eindelijk door? Etteletten. Knilduiker. Zou ik jou eens de blauwe lampje stompen? Nou, ga maar eens praten. Je redt het wel. Bedankt, Kanje. De mazzel! Monster!